want dat pintoor is niet geen hen, maar een haan. En er was de novenschek met de sjaaltje om de nek, dronk het beer als kalde bier. Ja, dit van onze Zuidse vriend, nooit en heel zijn vriend. Goedenavond samen, vastenavond samen, welkom allemaal. Grandioos dat we hier bij jullie mogen zien. We vinden echt ons vereerd en vanavond met jullie samen een heel mooi programma te mogen brengen. Het is schitterend versierd hier in deze zaal en heel zullen ons vanavond gegarandeerd ons lekker toespelen. Mogen beginnen voor te stellen. De belangrijkste persoon van deze avond zijn de koninklijke doorluchtigheid Prins Paul II. Prins Paul II werd vergezeld door zijn charmante prinses, prinses Thea. En of het nou sneeuwt of vriest, of het regent, het maakt geen bal uit. Dit weer adjudanten zien het hier bij hun, Wim en Jan. Mensen, druimels en druimelinnetjes. Wat geweldig dat we vanavond hier bij jullie mogen zien. En als ik nou, ja, ik weet nou al, er zijn al enkele mensen die zullen zeggen, wie is dat degene die aan de microfoon stiert? Nou, ik ben dan een van de 12 van Moeke Herrads. En ik weet met Moeke Herrads op dit moment, en maak dan bij deze plaats, vanaf deze plaats ook alle mensen, alle druimels en druimelinnetjes aan de televisietoestel zitten. Ook welkom heet hier op deze avond. En ook natuurlijk, want er zit ook mijn moeder ook aan dat televisietoestel. Welkom allemaal daarom. Mensen, geef ook een daad applaus voor al diegenen die ook aan die televisietoestel zitten. Druimels al af. Je hebt het al gehuurd. Zij hebben de hoogste toon vanavond. Dat zien de jongens hier achter de rood van 11. De jongens die vanavond hier voor de muzikale omlijsting gaan zorgen. En dat is natuurlijk 2 vooraf. Daar staan ze jongens van ons. Alaaf. Welkom natuurlijk. Maar ook, we zijn ergens, ik zeg wel heel royaal welkom, maar ergens zijn we natuurlijk ook hier de gast. Want we zijn ook de gast bij de prinsheer van Berkelheim, Prins Frans.
Prins Frans wordt geëscorteerd, wordt dus vergezeld vanavond. En dan moet ik ook heel even gauw op het spiekbrief kijken. En wel, door Aaltje Driessen, een heel bekende persoonlijkheid hier in Horst. Maar ook door mevrouw Cor Pelen, beter gezegd, Cor Pelen. Proficiat ook met jullie drieën hier, want we zullen vanavond met die twee prinsen een hele mooie avond gaan maken. Welkom en ik zou zeggen 3 maal af voor de prins van de Toeter. Alaf, alaf, alaf. Niet te veel praten. We hebben een fantastisch programma vanavond. Een programma echt met ontzettend mooie onderdelen. Ik heb het al vaker gezegd, het is een soort menu. Een menu, hier vanavond is dat menu à la Toeter. En een menu het schitterende momenten tussendoor. Dat alleen kan alleen slagen als we dus op een gegeven moment hele goede artiesten hebben. En die artiesten hebben we op dit moment in huis. We hebben artiesten die op een hoog niveau staan. Zij zullen vanavond, oh heer, een geweldige show komen verzorgen. En niet zeer lief verzorgen dat. Dat doen we met z'n allen heer. Want ook hier achter de prins, en ik zou ze bijna vergeten hebben. De heren van de Rood van 11. Alaf. Maar het mooiste, dat hadden we op het laatst. En hier stond 2 schatten van Tante Marietjes. Lisette, goed gezegd deze keer. Hè? Lisette en Patricia. Juist zei ik al, niet te lang praten. Ik stop er ook mee, want er is iemand. En natuurlijk onze directeur van Berkelheim wil ook eventjes iets persoonlijks tegen jullie zelf komen zeggen. Directeur, aan u de gang. Dank u wel, voorzitter Paul. Ik verbaasde me erover dat we dit jaar te maken kregen met een voorzitter Paul. Maar ik was er ook blij mee. Ik hoop dat die vorst is voor 1 jaar. Want dan weten we zeker dat we volgend jaar weer een vorst Paul hebben. Want het is hem vorig jaar zo goed bevallen als prins dat hij terug wilde komen. Ik hoop dat wij vanavond, en zeker na vanavond, prins Paul II kunnen zeggen, je bent weer een keer welkom in Berkelheim. Want welkom ben je altijd al geweest, alleen had je niet altijd tijd. Dat was altijd het grote probleem. En in deze dagen tijd vinden om hier in de Toeter te verschijnen, daar zijn wij als bewoners en medewerkers van Berkelheim heel blij mee. En dan natuurlijk de gemalin van de prins, voor vele van de medewerkers zeker een bekende. Zij wist de weg. En in het verleden hebben we nogal eens wat problemen gehad met de dreumel rond het binnenkomen van de Toeter. Wat dat betreft waren we erg gerustgesteld dat prins Thea vandaag echt de weg wist. En ook wist hoe ze met droge voeten redelijk die Toeter in kon komen. Vorst Paul heeft al gezegd, ik mag niet te veel zeggen. Hij heeft zelf al heel veel gezegd. Ik wil het dan ook heel kort maken. Maar toch wilde ik, voordat ik prins Paul II opneem in de orde van de Toeter, vorst Paul vragen om die oorkonde voor te lezen. Want jullie merken het Horster leer ik nog steeds niet praten. En aangezien dat ding opgesteld is door iemand geboren en getogen in Horst, geschreven in het Horster, wil ik mijn tong er niet over breken. Ik zou willen vragen, vorst Paul, zou u dat voor mij over willen nemen? Met alle plezier. Bij de proclamatie van prins Paul II had ik een ceremoniemeester tegenover mij staan die de plakkaat keurig vasthield. Dus ik verzoek ceremoniemeester Leo. Mag ik? Proclamatie. Wee, Toontje uit het Gelderopse, zich schrijvende van de heide in functie
als meest anti-carnavalistische directeur van Berkeleyheem bepalen dat geen doorgeluchte hoogwaardigheidsbekleerder, prins Paul II, heerser over Berkeleyheem en den Toeter, hertog van het Antoniuspark, baron van de Kuiperpleinflat, werd opgenomen in de orde van den Toeter. Onder voorwaarde dat G. de zon in de harten van ons bewoners lot schijnen en niet achter de horizon lot verdwijnen. Ten tweede, G.O. met deze dag wel uit mocht kuren, maar nog niet mocht keuren. Ten derde, G. alles mocht eten, behalve horsdeuveren. En ten vierde, G.O. gedracht naar de regels van dit huis, behalve als onze eigen prins Frans, die niet veranderd heeft. Zo gegeven in Berkeleyheem, zaterdag 9 februari 1991. Dan verzoek ik nou dan de directeur om die hoedsorde aan onze prins Paul II te overreiken. Een heel belangrijk moment is natuurlijk ook het bloemke aanreiken aan de lieftallige prinses. Ja, de directeur heeft dus de onderscheiding gebracht aan de prins. De prins wil ook iemand onderscheiden en ik zou zo willen zeggen, prins Paul II brengt zijn hoesorde over aan de directeur van het Berkeleyheem. Proficiat, heel hartelijk gefeliciteerd met deze schitterende hoesorde van het Kranenveld. Dreumels en Drumelinnekes, het officiële gedeelte hebben we erop zitten. We gaan gauw genoeg beginnen aan het programma. En het programma heeft al direct een hoogtepunt doordat we gaan presenteren de slagerzangers van het afgelopen jaar. De nummers 4, 3, 2 en 1. Die komen zo daar naar boven en zullen hier een schitterende manier een prachtige muzikale potpourri geven van de laatste liedjes van het laatste jaar. Ik moet heel even kijken wat ze zien. Oh ja, ik zie ze al zwaaien. Dames en heren, kom naar voren. Ik verzoek aan 2 vooraf de buurtmars. Er zijn nog heel wat artiesten hier staan. En die artiesten zou ik toch even allemaal persoonlijk willen voorstellen aan jullie. Rob Driesen. En ik zal onmiddellijk maar erbij zeggen. Ze zingen zo dadelijk het liedje Dat doet de vastenavond. Dat is al direct nummer 1. Of eindigen we ermee? Beginnen we ermee? Eindigen we ermee?
Daarmee. Altijd wel wat. Dat werd zo dadelijk gezongen gedaan door Wim Dufus en Rob Driessen, die ook beide de tekst en muziek hebben geschreven. Ja, er is altijd wel wat ohne zin, of voor je weer eens anders overdenkt. Maar met één ding is iedereen het eens. Het is zondag goeie carnaval en we hebben zonneprins. In één ding heeft ieder mee gelijk. Het is zo fijn erin te zien, hoe de Osterdreumerie. Je hebt van die dag, dat geeft er niets goed. Alleen tegenslag, mij kop door het bloed. Maar go dan niet druk, en dingen een tijd, voor ellende niet besteed. Ja, er is altijd wel wat ohne zin, of voor je weer eens anders overdenkt. Maar met één ding is iedereen het eens. Het is zondag goeie carnaval en we hebben zonneprins. En één ding heeft ieder mee gelijk. Het is zo fijn erin te zien, hoe het Osterdreumerie. We zien nog zaterdag, daar zit alles mee. Nou weer geklaagd, je het door een trein, als je het maar wil. Dan lukt het wel, zeker met de carnaval. Ja, er is altijd wel wat ohne zin, of voor je weer eens anders overdenkt. Maar één ding is iedereen het eens. Het is zondag goeie carnaval en we hebben zonneprins. In één ding heeft ieder mee gelijk. Het is zo fijn erin te zien, hoe de Osterdreumerie. Ja, er is altijd wel wat ohne zin, of voor je weer eens anders overdenkt. Maar met één ding is iedereen het eens. Het is zondag goeie carnaval en we hebben zonneprins. In één ding heeft ieder mee gelijk. Het is zo fijn erin te zien, hoe de Osterdreumerie. Altijd wel wat. Het is zonnegoeie carnaval en we hebben zonneprins. Dat kan ik onmiddellijk onderschrijven. En het is zo fijn erin te zien hoe het Osterdreumerie. Dreumels, dat vullen we ons allemaal ook zo. Hè. Het is zo fijn om te zien van het Osterdreumerie. Zo zien we allemaal, hè. Dreumels onder elkaar. En lekker met elkaar, één grote dreumelfamilie. Wim en Rob, dankjewel. Ik wil nou voorstellen, twee zeer charmante dames. Twee charmante dames, heel. Dat is snoepen vanavond, jongens. En die gaan zingen, ik kan ook niet missen, Mien Vermeeren en Petri Boots. Vandaag heb ik nog niet gezegd, maar ik kan me vergissen.
Vandaag heb ik nog niet gezegd dat ik ook niet kan missen. Nou, ik kan ze bijna niet missen. Ik heb ze al verschillende keer gehuurd, maar het wordt steeds mooier. Petri, Mieke, dankjewel. Mogen ik nou de uitnodiging gedaan. En wel 2 jonge artiesten, zeer jonge artiesten nog. Kijk eens nog, ze hebben nog de joggingschoenen aan, nog in de puberteit zitten ze. Dat zijn de 2 die gaan samen uit dit jaar. Ja, ja. En samen uit zien dan, in dit geval wordt het gebruikt door Pieter Joosten en Bianca Hendricks. Weet wie er met de vaste oven samen doet een bol. Ja, we dansen en springen en gaan al maar door. Maak de glas maar weer eens vol. Weet wie er met de vaste oven samen doet. Samen hebben we pas vol. Ik kom dat gepieken door binnen. Ik zag ook, ik word recht verkocht. Ik wou ook toen keer veel mee winnen. Dus heb ik ook toen meteen gevraagd. Weet wie er met de vaste oven samen doet een bol. Ja, we dansen en springen en gaan af maar door. Maak de glas maar weer eens vol. Weet wie er met de vaste oven samen doet. Samen hebben we pas vol. Met carnaval gaan wij weer feesten. We zien dan die 3 dagen weer. Want van nou had ik nog het meeste. We zeggen dus nou maar tegen hier. Weet wie er met de vaste oven samen doet een bol. Ja, we dansen en springen en gaan altijd maar door. Maak de glas maar weer eens vol. Weet wie er met de vaste oven samen doet. Samen hebben we pas lol. Samen hebben we pas lol. Samen uit, gezongen door Pieter en Bianca. Dankjewel Pieter en Bianca. We gaan verder met de nummer 1 van de liedjesavond. En de nummer 1 is een kleine verrassing in petto, want onze prinses zal ook bij dat trio huren. Ik wil deze 3 dames, Petra, Thea Thijssen en Petri Boerts, verzoeken hem samen, of dat doet er voor vastenavond. We gaan lekker kriebels bekrijgen allemaal, hè. We gaan luisteren naar ons trio. Al weken voel ik me onrustig in mijn bin. Ik heb het gevoel alsof ik zweef. Ik voel het werkelijk van top tot hier. Nee, ik kom gar niet meer op het riet. Het voelt zo raar. Ja, echt heel raar. Hoe moet dat heen? Wat kan voor het is net of ik een loopballonke ben. Daar gaan we. Daar doet het vaste avond. Dat je op overal weer kriebeltjes van krijgt, dat klinkt zoveel belovend. Een 3 dag met z'n allen lekker gek te doen, wat dunkt er vanavond. Met ons ergens heen te gaan, dan als de weten ganzen over door de strot tot het als woensdag is gedaan.
ze vliegen, ze zit op niet, dit is zo gek. Maar als het een Pieter is, dan ben ik alweer blij dat ze de zoer, dat smeert terecht. Want dat gevoel, ja dat gevoel, dat blijft altijd. Nee, dat gevoel raakt het toch nooit meer kwijt. Dat doet de vaste nog, dat je ook overal weer liever krijgt. Dat klinkt zoveel belovend. Een die dat met z'n allen lekker gek te doen, wat dunkt ook aan vanochtend. Met ons ergens in te komen, dan als ze weten kansen over door de stad dat het als woensdag is genomen. Dat doet de vaste normen, dat je ook overal werd liever gezwakt ligt, dat klinkt zoveel belovend. Een middag met z'n allen lekker gek te doen, wat dunkt ons aan vanochtend. Met ons ergens in de grond, dan als ze weten ganzen over door de strot dat het als woensdag is gedaan. Dan als ze weten ganzen over door de strot dat het als woensdag is gedaan. Yeah! Door krillenkriebels van, dat blijft altijd, dat gevoel raakt er nooit meer kwijt. Nou, als je zo zo'n dames zit springen, die, ja, de krillenkriebels, dat wilden we echt aan de carnaval gewoon beginnen. En dat gevoel hebben we allemaal. Allemaal drummers en drummerlennekes hebben het gevoel dat we in dat gedruis in mogen storten. Petra, Thea en Petri, hartelijk dank voor de mooie muzikale bijdrage. Ik verzoek jullie allen, zodanig met de hulp van ceremoniemeester Leo, beter bekend hier mensen, Leo geef even ook een applaus. Ceremoniemeester Leo. En ceremoniemeester Leo, die zal zo dadelijk even de artiesten mee naar boven brengen en ze zullen met de prins de Erewien drinken. Zou ik dan intussen aan het af mogen vragen om een klein muzikaal intermezzo, totdat ik zeg stop.
Dankjewel, twee vooraf. En ceremoniemeester Leo brengt de artiest naar beneden en brengt zo daar naar boven de junioren, Prinsengarde. En die gaan een schitterende dans brengen. Want ze gaan dansen op de muziek van Johann Strauss. Sturmis in Lied und Tanz. Ik zou twee vooraf willen verzoeken. De Butema's alsjeblieft. Sturmis in Lied und Tanz. Niks te veel gezegd. Dit was Sturmis. Het was stormachtig wat die jonge dames hebben gebracht. Dit zijn echt vlindertjes met elastieke beentjes. Dat gaat zo vlot en zo dartel. Dat vind ik, netjes, ik vind jullie het geweldig hebben gedaan. Ik zou willen zeggen, kom even naar boven hier bij de prins. Kom eens even naar boven, dames. Kom even gauw naar boven. Dan gaan we een Irewien drinken met prins Paul II. En er zijn enkele dames hier, die kregen nog zelfs een mooie onderscheiding voor de prins. En wel de Ire-medaille. En het is Ankie Titulair. Als Ankie Titulair even de handen hoog doet. Wie is Ankie erbij? Ah, daar is Ankie. Ankie is in de groene trui, zie ik. Ankie, Evelien Vertellen, Joyce Thijssen, Michael Derks en Lonneke Keizers. Die kregen nog de Ire-medaille van de prins. En ik zou dan, zolang de prins nog even bezig is met het uitreiken van de Ire-medaille, verzoeken en twee vooraf een klein intermezzo tussendoor.
Dankjewel, twee braaf. Dankjewel. Jongen, de Reumelennekes. Ik zit achter in de zaal en ze hebben de eretitel van vader en moeder van deze prinsengarde. Ik zie door Nel Keizers-Bertrams, de moeder van deze garde. Ik zie er ook staan een trotse vader, Jan Schatterier. De trainsters, die moet ik zeker niet vergeten, Rudy Verree en Els van de Munnekoff. En de man van het geluid is natuurlijk Martin van de Kerkhof. Applaus voor de moeder, de vader, de trainsters en de man van het geluid. Zou ik dan twee voor af willen verzoeken dan? Ja jongens, het is werkelijk geblazen vanavond. Ik heb gezegd geblazen. Een butenmars en daarna even nog een lekker schoenkelnummertje waar we allemaal even de armen in elkaar en met alle drummers en drummelinnen even heen en weer gaan bewegen.
Dan gaan wij nou naar boven halen. Een hele bekende heer in Horst Manilien in de Drummelriek. In verre omtrek bekend. Als Jupke de dorpsomroeper. Butemas alsjeblieft. Heel vervelend zelfs. Drums en drummelinnetjes. Het blijkt dat we toch even moeten improviseren, een ander nummertje tussen moeten voegen, want hij is er niet. Het blijkt dat je ergens anders aan het optreden heeft, maar die is er vanavond niet. We zullen iets moeten verzinnen. Ik hoop dat... Oh. En wie zit ik hier? Paulien? Josephine? Was ik in Mechelen van? Jotje, de vrouw van Jupke? Ja, en ik weet waarom dat middel is. Staat toch niet te schreeuwen, man? Vrouw, staat toch niet te schreeuwen? Kom hier. We hebben hier een microfoon, we hebben hier licht, we hebben hier drank en alles. Een mooie vrouw hebben hier in de buurt staan. Keurige keeltje allemaal. Kom alsjeblieft weer naar voren. Dat is goed, joh. Josje, kom gauw. Kom hier wat muziek mee. Butemas. Wat een vrouw is Josje, de vrouw van Jupke. Goedenavond, Drummels en de vrouw Liok. Ik hoorde straks dat onze vorst Paul het een beetje verkeerd zag, want zien het allemaal Drummels die hier zien, hè. Er zitten ook ezels bij, denk ik. En misschien nog wel tutenkep. En meulenwiekers en turftreiers. In ieder geval, goedenavond. Je hebt het wel gehoord, hè? Indalen is ook een zwoerstem. Maar ik zie er beter uit. Zeg, ik moest ook nog allemaal de groeten doen van mijn Jupke. Ja. Je zult er zeker wel spijt van hebben dat hij niet hier is. Nou, ik nee, huur. Al zijn leven was dat jonk weg. Hoi Josje, ik moet gaan tot straks. Tot straks, ja. In mijn eerste slaap, toen kwam er zo'n koude klomp neven mee liggen. Met ijskoude voet. En dan die hand. Brrr. En dat zonder het licht aan te maken. Dan wist ik al wie laat dat het was, hè. Overtijd. Nee, maar weet je waarom dat in de heer is? Nee, omdat de eind december pas met zijn verhaaltje begint. Dada. En als je allemaal weet dat door de vroege carnaval 1 januari ook nog eens een keer 14 dagen hier valt. Schijn me daar van hoe het met je. Ik slaap toujours in een stressbed.
In ieder geval, hij zijn verhaal niet kloor. Ga er geen maar Josje Zaki. Geen het uw verhaal altijd kloor. Trek u maar mooi aan. Steg u maar in de zeemansbox. En Cleopatra onder het kleed van Vavel. Chic waar? Nou pest mijn Jupke op de jongen. Emanciplamraan of zoiets noemen ze dat. Ik heb de telefoon meegebracht, want als die kerels alleen toes, daar belt Jan. Als die kerels alleen toezien, hè. Met mij. Waar ik ben, in het kaartcentrum van Berkeley. Ja, hier is een cent nog een gulden waard. Ja, zie dan maar hier, jong kerels en jong vrouwlie. Aan een tap. En tante Truike is hier, ja. Ook wie de meer. Verskorsten heb ik gezien. Wat zei de kende geen verskorsten, hè? Jawel toch? Wat wel, als zo'n lange smale. En prins Paul II is ook hier, ja. Dat is een stuk. Grapje. En vorst Paul is ook hier. Of dat ook een stuk is, dat kunt u niet zitten, het hier horen zijn gezicht. Ja, dat doet maar, ja. Schouders Jupke, gaat maar eens kijken. Haal hem maar op en doe er maar een schoon box aan. Ja, tot vandaag en een keer in de eerste sloop, hè, Jupke, hoi. Die kels moet ook de vod nog dragen, hè. Oh, mijn Jupke is ook wel eens een goeie, maar ik moet ook wel eens Joep tegen hem zeggen. Maar waarom, dat zeg ik niet. En dan heb je de mond vol over Horst promotie. Smergens en s'avonds. Altijd maar over Horst promotie. Les, daar komt je ook toes. Josje zegt, we hebben nou officieel definitief het agrarisch onderwijscentrum Hegelsum-Zuid. Definitief. Gaat allemaal door. Dat brengt meer op als de openbare school. Hopelijk ook meer leerlingen. En het tuindersgebied, de Rijndonk, daar moeten ze officieel ook 10 nieuwe tuinders voor hebben. Is ook een gelukkig zaak bij Jupke. Ze hebben er al 1 met 9 knijks. Op een gemeentelijke toer wordt er al op getoost. Daar zal mijn Jupke de consumptie van Paultje Gers wel hoe drinken, waar. En het openluchttheater voor de vrije speulers in Amerika, dat gaat ook niet door. Definitief niet. Maar ja, wie gaat er ook op zo'n milieu-onvriendelijke grond boet te speulen? Oh, die zitten er lelijk mee in de put. Weet je waar ze uit de put zien? Café de Amerikaanse Poort in de Herstraat. Daar komt nou een Egyptisch restaurant. Definitief. De gele zand hebben ze al naar binnen gevaard. Daar komen er denk ik ook zo'n boekdanseressen met zo'n nakse snavel. Dat zuidt mijn Jupke geer. Van de zomer hebben we nog zo'n danseres gezien met een fluit. Die slangen bezweren. Oh, die slang, ja, is onzweer. Oh, daar hebben we lekker gegeten in dat Egyptisch restaurant. Met ons gezinnetje en toen waren we klaar. En toen zag ik tegen de ober, weet wel, die brengen dat rond. Ik zag wat er over is, kunnen dat niet in een plastic zakje doen. Dat is toch wel goed voor zijn hond toes. Toen zeggen die 2 kleine jongen van mij, hoi, hoi, hoi mam, krijgen wij een hond? Daar belt hij voor alweer. Met mij, Burgers de Keizer Rijks. Nee, niet met speelden. Die plekken vanzelf. Ja, zeker stinkt dat. Wat heeft dat Jupke jullie al gedaan? Regen op gezicht. Zei ik dat, zie je? Nou, niet met blijkwater. Pak hem maar een schottelslet.
En onderbreek me niet meer, want hier is het gezellig. Die kels die moet ook vod nadragen, hè. Als je nou even hebt geproduceerd, kan ik even drinken. Dankjewel voor de medewerking, ja. Oh ja, mijn Jipke is wel eens een goeie, maar mij kriegt er ook knup van. En dan ga ik maar boodschappen doen en hier geld halen op ons nee Rabobank. Maar ja, dan reed ze ook de box van de voeten, hè. En de privacy erbij. Want winkelen is tegenwoordig ook zo duur, waar. En ons carnavalsvereniging, dat is ook een duurclub. Wat denkt u door van mensen? Dat is toch een echte mannenclub of niet? Ga geen vrouwlie. Ja, Ian. Dat geeft mij maar onze burgemeester, de heer Vazel. Altijd met de vrouw, zoen. Ziet eens eerlijk, kende je de vrouwen van Perenbooms en Driessen? Ik nee. Dat geeft mij mijn moeders mekjes, dat zie pas kels. Trouwens, 2 uur af ook. Zie ook nog grote kels, ook nog. Meenen ze. Nee, maar wat ik zeggen wil, we zijn vorige week nog samen naar Truienbal geweest. Ja, neem een Jupke, met heel veel mekjes erbij. En dat was gezellig. Toen ik s'avonds thuis kwam, toen zei mijn Jupke wel tegen mij, Josje zegt, je hebt een rits en een panty. Ik zeg, och jongen, hij gaat strak toen ik van huis afging. Ja, maar zag mijn Jupke, toen zat hij wel aan het ander been. Toen ben ik maar weer boodschappen gaan doen. Maar dat is ook duur tegenwoordig, waar. Ga je eens naar Rabobank geld halen, dat hebben ze straks wel gehuurd. Maar dat is een chique bank. Die hebben ze niet voor niks zo chic gemaakt. En een beetje een boer durft er nog niet meer naar binnen. Je zit wel meer geld, maakt meer kapot als dat olijf is. En nou kregen we in Horst een garage onder de grond en een gelijk met de grond en een beetje hoger ook nog. Overdekt. Een parkeergarage. En daar wordt het boodschappen doen nog duurder. Want om in zijn garage te komen, dat kost lichtig in de knaak. En dan gaat de boete winkelkaartje pakken, dat kost 1 gulden. En dan gaat het nog winkelen, dat kost ook lichtig geld. En dan moeten we met dat winkelkaartje die garage in, dat kost weer 1 gulden. Zeker voor de wagentjes die, dat kost geld, 1 noot laaien. Dan moeten dat winkelwagentje terugbrengen in de boete, want anders miste 1 gulden. Maar voor uit die garage kopen kost ook weer 1 gulden. Wat doen de mensen nou? Als ze nou, de gulden is, als ze nou dat kaartje is in die garage laten staan. Wie kent hem beter dan ik? Als ze dat kerkje nou eens in die garage laten staan, want dan valt de gulden weg van de roetgrond ten opzichte van de gulden boete. Wat doen de mensen dus? Ze laten allemaal dat winkelkerkje in die garage staan. Het gevolg is, boete geen kerkje meer te vingen, plaats staat, parkeerprobleem opgelost. We hebben toch zoveel winkels in Horst, waar? De Aldi hebben we en Jan Linders en de Eda en Albert Heijn. De Bijenkorf die hij wel op de Kastielse bus. We hebben graag geen fietkoop meer nodig, wij zien uit een brand. Dan belt hij voor alweer. Met mij en hier is het gezellig. Ja, je zou de Jupke junior een spinazie geven. Oh, heeft die poep gedaan? Oh ja, en de bonte West die kokt. Ja, ik kom. Nee, nou heb ik echt koppie. Zeg eens eerlijk, mechjes, die kels moet ook de vod nadragen, of nee? Jij hebt het wel gehuurd, ik moet naar huis, ik moet hem poetsen. Zal mijn Jupke vanavond wel het dorp inroetsen. Och ja, af en toe maken we het samen wel eens bond. Maar we hebben 1 geluk, we zijn allebei nog gezond. En ik moet eerlijk gezegd toch wel eens denken aan die niet zo zien bedocht.
Daar zet ik me toen zo even in de kiek in de lucht en denk, ze kunnen mij nog meer vertellen. Daar kan er ook toch beter even iemand bellen. Vast een avond allemaal. Josje, schitterend. Een schitterende creatie van Josje. De vrouw van Jupke de Durpsumroper. Laat hem toe, Josje, want je deed het grandioos. Josje, het is een echte dreumel. Het is Jos Keizers in het dagelijks leven. Het mooie van zo'n buurt is dat we daarin ons allemaal zelf in herkennen. We maken allemaal die situaties mee en dat is mooi van een buurtnareder. Die hadden zo vaak het spiegelverroer. En de spiegel laat ons het leven zien en laat alles zien. Alles is even betrekkelijk. En we herkennen ons dan ook in het spiegel dan. En Jos, dat deed je zojuist op een schitterende manier. Jos, ik wil bij deze uitnodigen om met Prins Paul II de Irwin te drinken. Josje, laat hem goed smaken. De volgende keer zullen ze in de toeter nog stokbrood en bersijn erbij leveren. Maar wij zitten helaas in tijdnood, het haalt nog te goed. Ik verzoek 2 voor af zodanig de buurtmars te brengen en Josje naar beneden te brengen door Leo, de ceremoniemeester. En we brengen naar boven een heel bekend duo, en Buurtmars, alstublieft. Zo, en een hele goeie avond allemaal. Niet alleen in Horst zelf, maar ook in de kerkdorpen wordt zoveel en al wat beeldende kunst geplaatst. Zo'n kunstwerk, dat moet het karakteristieke van dat betreffende dorp uitstralen. En dat is een kunst op zich. In Horst door denken ze modern, er komt die kunst in elke kern, de Hegelsum heeft al zijn beeld te pakken. De Melse heeft nog niks gehad, maar in Amerika stier al wat. En de Mietrik leed er nog te snakken. Door zijn ideeën voor een beeldje van en om. Maar dat vindt Keplunken niet zo schoon. Nee, de Mietrik wil wat anders. En groot borstbeeld van deze Rietje Manders.
De Rabo van Horst die fuseerde met de Rabobank van de Melderse en... Hoppa! En nee, bankgebouw in de Stienstroot. Kun je nou gewoon wat die straks gewoon bouwen als je ook nog met de Meerdrik kon fuseren. Maar ja, banken, dat is geld. Geld. Eén stukje plastic. Meer hebben tegenwoordig niet meer nodig. Daar kun je mee betalen en geld uit de moer halen. Maar je moet wel ook pincode heel goed onthouden. Welk nummer had je weer, Maat? 6, 4, 3, 1. 6, 4, 3, 1. Bij de bank is en een automaat. Daar kun je geld gewoon halen s'avonds laat. Je gaat dat voor de eerste keer proberen. En je blijft cijfers repeteren. 4, 3, 1. 6, 4, 3, 1. 6, 4, 1, 3. Je kijkt naar eerst voorzichtig omheen. De kust is veilig, geen mens op straat te zien. En heel diep van onder uw tasje pakte dat op pincode pasje. 1, 3, 4, 2, 3, 6. Tommy. Gestopt op pasje, aarzelend erin. En vraag nou af of je het ooit nog terug zult zien. Na veel geplaagd is het daar zo wie. De grote vraag, doet hij het of doet hij het niet? Dank u wel. We gaan vanavond mensen een heel klein stukje op de nostalgische tour. En als eerste nostalgische liedje, daar zullen we ook zeker, denk ik, nog een stukje in terugkennen. Want het gaat over de Horsterkermis met daarop al meer dan 100 jaar de snoepkoom van Kamsmop. 10 keer heen en terug geweest, wat hebben we gelopen? En dubbeltje, weer in de test, een weekams nog wat te kopen. Rikke tikke op een roet, judevet of spekken. Plekken, regen, hand en snoet, wat aan het wienbal lekken. Kermessek en veter erop, alles hij Kamsmop. Met 16 jaar, toen leven wij van nacht die namereske. Aan de kroon van Kams voorbij, we dronken al een glesje. Bij Hoevengouw, de zak patat, geen judevet, geen spekken. Maar 's woensdags ovens net voordat de kermis ging vertrekken, wordt bij Kams het laatste geld voor snoepjes neergeteld. Nou stiert er nog die carousel en ook de schommels zien er. Maar daar vagiert dit keer de bel voor uw eigen kinder. Ze strolden en ze lachten toen ze op de bergjes zoten. Je zit weer in gedachten, zo hadden zelf genoten. En voelt er erg in hij dat ik bij Kams weer tik, tik, tik. Het gaat goed met de Jeko. Heel goed. En met de directeuren. En nog beter. De Jeko die breidt maar uit, maar Jun Moorman en zijn mannen daar aan de Meerdrikse weg, die zien er niet zo blij mee. Net als en het paddenstoel blieft de Jeko gruien, waardoor ze het bij de buren daar niet kon verbruien. Om nou te voorkomen dat de buurt door wordt verstikt, wil die dat de Jeko zelf wordt ingeblikt. Jeko zegt, De buren,
moeten niet zo klagen. Door ons drukte kunnen ze op de weg niet zo hard jagen. Je hoeft nooit lang te wachten, daar kun je er weer door, man. En wil dus nimmer zijn, Bouw dat maar zelf en hoe je moerman. Het milieu, mensen. Ons milieu. Ons milieu, ja. We moeten allemaal milieubewuster gaan worden. En we kunnen er wat aan doen. Klein chemisch afval, dat doen we voort in de milieubox. De milieubox voor het klein chemisch afval. En een klein liedje. Heel klein. 4 regels maar. Batterijen, verf en olie en al de nagellak. We moeten de milieubox in de vuilniszak. Maar les kwam er een man met een probleem, dat was gans nee. Hij zit. Ik wil van mijn vrouw af, maar die heet zonbatterij. Dank u wel. Als je de krant een beetje noplust, dan zullen zo links en rechts wel eens een keer een advertentie hebben zien staan met een aanprijzing voor goedkope busreizen naar Spanje. Maar wie kan door gaan overwinteren? Voornamelijk en alleen senioren, oftewel de 65-plussers. De 65-plussen gaan met de volle bussen. Even fijn de zon in het Spaanse land. Ze zingen in het begin van oh wie is dat schön. En al de buk die denken al wat zien de blijtjes groen. De eerste kilometer weten ze niet beter, maar zo rond de 500 wordt de zit al lang. En klinkt het door de microfoon, we naderen Parijs. Dan huurde al, ik ga toch liever fijn op Lourdes reis. Want Lourdes reizen maakte meestal met een trein. Bestoer giet mij en zingt daarvoor wij samen het refrein. Je kunt er lekker slopen, o bedje is gespreid. En door wordt voor het slopen gewoon de rozenkrans gewijd. En 's morgens kun je al zo gauw als je ziet opgestaan in de restauratiewagen te communie gaan. Ze slopen niet in tenten, maar in appartementen. En kieken op het strand naar al dat groene bloed. Ze zouden willen zwemmen, maar het water is te koud. En verlangen al naar Lourdes water, dat is niet zo zout. Ja, Lourdes reizen maakte meestal met een trein. Bestoer giet mij en zingt daarvoor wij samen het refrein. Je kunt er lekker slopen, o bedje is gespreid. En door wordt voor het slopen gewoon Is duchtig. de rozenkrans gewijd. En 's morgens kun je al zo gauw als je ziet opgestaan in de restauratiewagen te communie gaan. Dank u wel. Matt, SP, waar staan die letters eigenlijk voor? Socialistische Partij. Oh, Ja. ik ben de alas Sanik partij. Of Smulpartij. Ik ben lid van de SPPP. Op elk voorstel zeg ik nee, nee, nee met B en W en de gemeente kliek op excursie na. En misfabriek dan nog gratis naar het groene woud, woud, woud. Dat vond ik ook hartstikke fout, fout, fout. Ik heb het neeuwig in de bol, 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 maar van die misfabriek de boek al vol. Ja. Hij haalde regelmatig de krant, hij won aan een Europa Cup, kan zijn kips dwars zetten en ook nog eens even scheel kijken en woont aan de Veenhuisse weg. Texaco Theo.
Theo, Theo, Theo van het tankstation. Theo, Theo. Waar is den Theo? Den Theo schoon. LPG, diesel of benzine, rij naar Theo het tankstation. En iske of een pekske nicotine, rij naar Theo het tankstation. Rij, ja en rij wat en rij wat en rij wat en rij bij het tankstation. Theo, wij zien no fans, maar we denken zelf over de grens. Elke week reed ik over de grens, de kofferbak vol met jerrycans. Het kost wel wat tijd, maar het is niet zo wit. Ze hebben goeie koepen spriet. Er komen nog Pruisen genoeg naar de stad. Er zien er die zien, zo dun als een lat. Die gaan regelrecht, dat is geen mop, naar een van die koffieshops. We gaan naar Pruises voor de benzine en zij naar Venlo voor de heroïne. Wij komen terug met een volle tuit en zij gaan terug met een lege spuit. Wij denken door, zij denken heen. Wij spuiten door, zij spuiten heen. Wel. Ons laatste liedje van vanavond, mensen, dat gaat over iets dat je ook heel zeker allemaal nog wel zult kennen, denk ik. Want foto's kijken die netjes in een album geplakt zitten, dat is heel fijn. Maar veel fijner is het om al die foto's te bekijken die ongesorteerd in een oude schoondoos zitten. Iedereen het ergens wel en al de schoondoos staan, vol met foto's die nooit zijn een album zie gedaan. Die doos zit vol verhalen, door die foto's verteld. Nee in kleur maar in zwart-wit, gekreukt en soms vergeld. Foto's van vroeger, als je ze bekijkt, vertellen wat je van ziet en wat je veel op ligt. Mensen en gebouwen, ze zien er nou niet meer, maar in die doos en in onszelf leven ze een stukje weer. Opa's met snorren, een strenge kiek en jas. Vader toen hij klein was, een foto van zijn klas. Oma hield deftig in het zwart met een toer. Witte processiebruutjes met, door achter de bestoer. Foto's van vroeger, als je ze bekijkt, vertellen wat je van ziet en wat je veel op ligt. Mensen en gebouwen, ze zien er nou niet meer, maar in die doos en in onszelf leven ze een stukje weer. De straat, het huis waar je als kind nog hebt gewoond, en ploeg en peer een stukje land dat nooit niet heeft geloond. Ooms en tantes op een rij, het waren er wel 12, maar in die doos daar zitten ook al foto's van onszelf. Foto's van vroeger, als je ze bekijkt, vertellen wat je van ziet en wat je veel op ligt. Mensen en gebouwen, ze zien er nou niet meer, maar in die doos en in onszelf leven ze een stukje weer. Maar in die doos en in onszelf leven ze een stukje weer. Dankjewel, schitterend. Dit was weer even het Horster levenslied. Ik zou het mogen zeggen het Horster carnavalse levenslied. Een beetje toegepast op deze dagen. Zeer mooie nummers erbij zitten. Nummers waar we toch even
even een brokje moeten doorslikken. Maar ze mogen er zien, zeer mooi gebracht door Matt Kramer en Wim Hendricks. Applaus voor hun twee. Deze troubadours die hebben deze dagen het heel druk en ook al niet alleen deze dagen, maar ook de weken vooraf. Zijn ze constant onderweg. Ze zijn van Nijmegen tot Venlo, zien ze, nou niet op de fiets maar het is toch wel met de auto. Constant zien die mensen dus optreden, de ene avond hier en dan weer op een andere plaats. Ze doen het met plezier, ze hebben ontzettend veel liefde voor het vak. En dat kan alleen maar als ze dus met die energie, met deze mooie uitstraling die ze brengen, dat kan alleen maar gebeuren met zulke artiesten waar we in de Horst allemaal trots op mogen zien. Troubadours van het Horster levenslied. Ik wil u uitnodigen heer om de erewien te drinken met prins Paul II. Ook de man hier op de bühne, Frans Willems, die hier altijd weer keurig verzorgd. Frans, dankjewel. En ook heel hartelijk bedankt. Ik zou de ceremoniemeester willen verzoeken om naar beneden te brengen. Heren, heel veel succes de komende dagen nog. Ik denk dat je nog wel op verschillende plaatsen moet optreden. Nog één plaats, maar gelukkig dan nog een beetje tijd voor de vrouw en de kinderen om die nog op een leuke manier hier in het Horster Dreumelriek door te brengen. Buitenmars en intussen wordt naar boven gebracht. Niemes, we kregen een lekkere schonkelmuziek erachteraan. Heren, tot ziens. Dankjewel jongens, dat was even weer lekker de buurtmars gebracht door ons twee vooraf. Die willen nou in gaan zetten en kleine potpourri, liedjes die we allemaal zeker zullen kennen. Ik zou ook willen nodigen om elkaar even schoot bij de arm vast te pakken en we gaan even lekker deinen op de muziek van twee vooraf. De muziek aan twee vooraf.
Dankjewel twee vooraf. Dankjewel voor dit schitterende muzikale intermezzo. En twee vooraf. Ze konden bij zitten, maar helaas gewonnen weer op. Want er werd een butenmars gevolgd. Wij brengen naar boven twee artiesten. Truus Wijnen-Sobier en Ellen Pieters-Grens. Die gaan we naar boven nodigen, want die gaan een schitterende duel, een schitterende samenspraak met elkaar houden. Butenmars, alsjeblieft. Vorig jaar, toen was het nog veel slechter. Toen weide het zo hard, weet je dat nog? Ja. Kijk toch eens hier, wat hebben we toch weer een hoop grijpbeels vandaag, nee? Zeg dat waar. Hier, die paprika's. Nou zien ze weer deur. Maar van de zomer, de goede zoder, doe het mee. Hé, zeg je ook dat ik de augurken voor in een glaas verkoop? Die tuinders, die hebben er graag niet meer. Nee. Deze, die heb ik in het buitenland gehaald. In Amerika. Dat is mij toch ook wat. Hier zet alle man augurken in de kast en dan kosten ze niks. Dan begint er ene met paprika's en verdient er een hoop geld mee. En Sjoors nou, daar beginnen ze allemaal met paprika's. En dan was die nou de augurken weer niet te betalen. Dat snapte ook niet, hè. Dan moet ik hier rooien wat die dit jaar in de kast zetten. Maar er zijn ook al tuinders. Die willen graag geen groenten meer zetten in de kaas. Die hebben bloemen. Die bluien voor het ganse jaar. Wie? Die tuinders of die bloemen? Allebei natuurlijk. Ja, die hebben vocht lampen aan in de kast. Die zien dagen aan. Je kunt nog niet meer zien of het leeg of donker is. En de jeugd weet nog niet meer waar ze moet gaan staan vreden. Hé, dat ze deze let maar voor die route hangen. Dan heeft niemand er nog glas van. En wees is ze kwijt. Hé, dan moeten ze even kijken wat daarheen komt te gelopen. Ziek de friemel. Dat is er zeker een uit de hertog Arnoldlijn. Ja. Dat zit de zoen. En die daarachter met er een bootjas. Die wordt zeker op een pijlslap. Die strootnamen van tegenwoordig toch, hè? Dat snapte niet, de gekste namen verzinnen ze voort. Vroeger, toen had je weer pas degelijke namen. Zoals de dikke Kremerstroot en pastoor de Biestroot. Ja, en dan de pijlslap. Kende geen pastoor pijlslap? Ik niet. Ik ook niet. Waarom noemen ze die stroten niet net hoe vroeger? Naar de pastoor of naar de burgemeester? De Hannemanstrotje of de Remy Fassolstroot. Ja, kan toch, hè? Ik denk dat Hanneman, of dat, de Hanneman is door nacht te kort voor hier. Nee. Maar als dat AOC gans naar Hoorswaar gekomen was, dan hadden we wel een Remy Fassolplein gehad. En hier misschien had je er dan ook nog wel een klein Jan Nabbestrotje aangezien. Kijk nou toch eens wie doorneven giet. Ju van den Heuvel. Die is hier prins geweest vorig jaar. Kijk eens, hij gruizelt er nog van. Ja, schoon is dat waar. Maar weet je wat het schoonste ervan vond? De receptie. Want toen kreeg hij van al die vrouwen een kusje.
Kijk eens wat hij nou nog lacht, hè. Ja, en die gruuzelt. Maar die boeren tegenwoordig, die gruzelen niet meer. Nee, want dat is me toch wat met het misgeduns en het geplaar met die verkers. Ja, eerst waren die verkersprijzen goed, hè. En dan huurde je er niet in een boer klagen. Maar toen moest de Geuns die Berlijnse morum en kwamen ze met Oost-Pruise verkers. En dat waren er weer iets te veel, dus joets ging de prijs weer omlaag. En dan die koeënboeren. Door ziender die gaan van rode koeien over op zwarte. Snapte je dat? Ja, ze zeggen dat die zwarte koeien meer melk geven als die rode. Maar daar komen ze toch weer in de knup met een quotum, of nee? Of zou ze die melk van zwarte koeien ook zwart verkopen? Zeg, nou moet ik u toch eens wat vragen. Ja. Zie jij nou de avond geweest dat de prins uitkwam? Nee, ik wou er wel heen, maar ik kreeg geen kaartje meer. En ik heb nog wel met de thermoskan koffie door op de stoep gezeten. Ja. Maar geen kaartje. Nee, juist. Maar ik denk dat we dat eens anders doen. Hoe dat? Van het volgend jaar, dan regelen we dat eens even. Ja. Dus mensen, als je kaartjes wilt hebben, voor als de je prins weer uitkomt, dan komt er maar bij Oostweer op de meer. Ja, wacht eens hier even. We zullen eens eerst kijken hoeveel dat we erover hebben. Tel ze maar eens even af. 28 oud-prinsen. Met de vrouw. 28 keer 2 oud-adjudanten. Met de vrouw. Het carnavalsbestuur. Met de vrouw. De vrouwen van de Raad van 11. De klooscommissie. De buurtcommissie. De burgemeester. Met de vrouw. Deken Hanneman. Met de Utke-Plunke. De kassencommissie. De optochtcommissie. De boerenbrulf met de ganzen hufhop. Hé, wat let er nou naar? De onderscheidingscommissie. En nou heb ik er nog 2 over. 1 vrouw en 1 voor mij. Ja, zo heb je dat. Het is heel jammer voor oude mensen, maar helaas uitverkoopt. Maar... Niks aan te doen, punt doet. Maar je hoeft in ieder geval nimmer in de reet te gaan staan. En nou nog eens wat anders. Hoe laat is het eigenlijk? Ik zal eens even schieten. Hier in mijn geldkistje te zitten, nog heel vroeg. Oh, maar dan zullen we eens gauw wat gaan doen. Dames en heren, stof in de uitverkoop. Has voor niks. De meeste moeder. De meeste mode? Weet je wat nou mode is? Nou maken ze overal een dagboek. Ja, en overkapping het. Overkappen. Oh. Volgens mij zijn ze er bij meer dan mij begost. Ja, en toen het Nooghorst. Zelfs de bus in IJsselstein, die hebben er al een dagboek. En het Kloosterhoofd, dat heet het al jaren. Daarna begost Koppes Jan met zijn overdekt verwarmd tropisch aquarium. Hey, en heb je dat ook gezien? Daar gaan ze het café, het centrum, dat heet ook al een afdag. En Jo Sanders? Wat Jo Sanders? Jo Sanders van Desperado. Oh, ik wist nog niet dat die mensen zo heten. Met de kermis hij dit de ganse hoop overdekt. En een herrie dat het was. In de Loevenstraat heeft geen mens kunnen slopen. Terwijl toch eigenlijk die tende meer nog dicht moet zien, of niet? Ja. Waarom is dat eigenlijk? Ja. De wet met je kunt er niks aan doen, het mag niet lang. Maar er mag wel meer in een oogzuur. Weet je ook dat ze bij de radsvergadering geen alcohol meer mogen drinken? Ja, maar dat is omdat die van de Rosa dat voor het uitzenden. En dan kan iedereen in hoor zien wat die kerels en die vrouw voor zich op de tafel hebben staan. Oh ja, zeg, maar wat zou dat nou toch weer met de Rosa, hè? Als die wordt iedere dag gewoon uitzenden. Misschien maken ze wel een serie. Zo'n soort Horster Dallas. Ja. Schitterend, hè? Ik zie het al voor me. Hé, Frans Pieters als JR. En dan Prins Paul als Bobby. Met Petri van de receptie als Pamela.
Ja, en om nou zo'n serie te betalen, giet de Rosa door voor iedere dag reclame voor uitzenden. En daar giet dat van, Zie de verkeerd of moeten niezen, haal dan gauw wat grijp bij Driessen. hè de vier of zie de boer, hoe dan bij de boom over. Maar bij de Aldi op het schap hebben ze de lekkerste riestenpap. Zeg, en zuchtig en degelijk pak voor uw kerl, ga dan eens kijken bij Fit Verwel. Loop toch niet rond met een kale kop. Zet een toepetje van kleven op. En kun je een keer die poepen, dan moet de kruidvatpillen snoepen. En zelfs Hanneman giet er niet voor op prijs. Koopt wien wie water bij Peter Wijs. En is uw geld ook en moet er nog wat betalen, door bij de bank, dan hoeft het zomaar uit de moord te halen. Groot of klein, oud of jong, ieder flepje uit een frietje van het trekken. En zo kosten wij nog wel oren doorgaan. Maar ik vind dat wij ons een handel maar eens in moesten gaan pakken, want ik kunt nou toch geen volk op een merk voor te kopen. Nee, vind ik wel. Hé, kijk toch eens. Eier, die hebben toch een nieuw verkocht vandaag, nee? Ja, maar dat komt omdat ze met carnaval allemaal eieren gaan eten. Oh ja. Dat vind ik zo schoon, hoor, dat eieren eten met de carnaval. Dat is het ook. Eerst, dan gaan ze allemaal samen te voet naar huis. En de ene die heeft nog een groter leven dan de andere. Zie de iemand toes, blikt toch nog tegen er een paar kwijt ziet. En dan het gehaffel met die eieren, hoor. De ene moet er dan 2 kanten gebakken. En de andere maar half gaar, weet wel zo'n kwiebel. Die moet er weer scheen en de andere weer kummertjes erbij. En maar wazelen, en maar wazelen. Maar wie smerig is, daar giet die wazel wel over. Dan is het gedaan met het goed leven. Zeg maar, weet je wat wij doen? Ja. Wij twee, wij scheiden eruit. Ja, dat doen we. 1 pakken en weg weer. Maar 1 ding willen we nog zeggen. Blijf goed eten met de carnaval. Want wie goed eet, ten drinkt ook goed. En wie goed drinkt, die slurpt goed. En wie goed slurpt, den doet niks verkeerd. En wie niks verkeerd doet, die kunt boven in de hemel. Vast en open zijn. Truus, Ellen, schitterende creatie, een hele mooie creatie van wij twee op de markt. Wat hadden ze toch mooie spullen aan te bieden. En dat allemaal in die opruiming. Maar één ding begreep ik niet. Jullie prijzen die winkeliers aan, hoewel jullie het zelf eigenlijk moeten hebben dan, hè. Dat pot wordt nog een keer over zo te huren. Drummers en drummelinnetjes, dit zijn 2 drummelinnen heerveros van onze eigen grond, van de kalde grond zo te zijn. En die mogen er best zien. Ik heb ze nou vernomen voor de eerste keer gehuurd. En dames, wat mij betreft, je moet vaker terugkomen hier. Het wordt van grote klasse. Deze 2 dames, Truus en Ellen. En zou ik dan ook die 2 hoofdvrouwen mogen uitnodigen om met onze prins Paul II een heerlijk glaasje erewijn te drinken.
Je kunt intussen merken dat echte meervrouwen zien, die blijven maar aan het kwebbelen. Ik moet het helaas toch afbreken, want ik heb ook een draaiboek en daar stond die erbij. En dames, drink het glaasje leeg. En ik verzoek u zo dadelijk met ceremoniemeester Leo naar beneden te gaan. Niet alleen wij gaan naar beneden, wij gaan op met de prins, de prinses, de adjudanten. En ik zou aan de zusters en de broeders willen vragen of ze even ook kunnen verzorgen dat de prins van Berkelheim met prinses en adjudanten. En ik zie ook het boerenbroedspaar zitten door. Natuurlijk, sorry, ik heb er nog niet verwelkomd. Boerenbroedspaar, applaus. Kom jullie naar voren. Ik zou verzoeken, Leo, breng deze naar beneden en Butemaas alsjeblieft. Wat mooi hè? Een prins, prins Frans, en wie ook de prins van de Dreumel te staan. De adjudanten, Aaltje en Cor mag ik wel zeggen. Proficiat nog bij deze. En Boerenbroedspaar ook proficiat natuurlijk nog. Ik hoop dat jullie echt nog heel mooie dagen met elkaar door zullen brengen. Maar het woord wilde ik toch geven aan prins Paul II, want hij wil persoonlijk ook nog iets, heel persoonlijk iets zeggen. Ja, allereerst is het zo fijn als prins Paul II hier binnen te komen. Het is zo gezellig hier, het is elk jaar gezellig hier. Ik ben al zo druk hier geweest. En dan zeggen ze wel eens, wat een jonge prins. En dan zeg ik dan weer, dat zal wel zien. Maar ik zie dat je ook een fijne prins kunt zien als je wat meer jaren achter de rug hebt. En dat doet me heel veel deugd. Want kijk, wij kunnen ook goed hard springen, maar een prins, een goede prins zien, ook als je wat meer jurkjes hebt, nou dat kun je even goed. En dat betekent dus dat je, als je drummeltje ziet of drummelinnetje ziet, dat zie je van de eerste dag tot God weet wie weet nog, dat kun je altijd blijven en dat zullen we ook altijd zien. En dat vind ik zo fijn, dat we allemaal met elkaar, met al deze jongens, met al deze mensen allemaal, die hier allemaal wonen, fijn bij elkaar kunnen zien, een fijn, heerlijk carnaval te kunnen vieren. En soms denk je van nou, heb ik er wel zin in, maar als je iemand bezig ziet, dan denk ik jongens, dan is het zo fijn om het te zien, om er te zien, om te dansen, om te hossen. En ik ben zo blij om hier vandaag te zien. En ik vind Prins Frans
zit er geweldig goed. En ik vind ook de adjudanten, vind ik zo mooi dat je die mee hebt genomen. Ik vind het echt schitterend. Prins Frans, ik heb ook nog een... Ik heb uiteraard ook iets meegenomen. En ik kom zelf uit een stroot die geen misschien niet meer zo goed weet wat is een neestroot. Dat is een neestroot, maar ja, hoe oud die neestroot is weet ik niet. Maar ik weet wel dat die stroot in het Kranenveld leed. En voor O is dat misschien wel, en voor de meeste mensen wel duidelijk, hoe het Kranenveld vroeger was. Ik wist het niet meer zo heel goed hoe dat eruit heeft gezien. Maar toch heb ik toch een onderscheiding van mij genomen. En die onderscheiding zou ik ook heel graag aan O willen geven. En ik zal mijn adjudant even vragen om de scepter vast te houden. En Jan de onderscheiding even te nemen. Je moet hem diep gaan zoeken, schijnbaar. Lekker weer aangehaald met deze dag. Dankjewel. Prins Frans en adjudanten, hartelijk gefeliciteerd. Ook de carnavalvereniging Dreumel, die echt wel trots zijn dat ze hier ook de prins in ons midden hebben. Die nog mogen zien ook, want prins Paul heeft zojuist al gezegd. Het is een mooie prins, het is een mooie adjudante en een mooie adjudant. Gefeliciteerd, want het zit er keurig goed hier. Dan zou ik ook willen verzoeken aan prins Frans om ook iets te willen zeggen aan onze prins Paul II. Prins Paul, het is een grote eer voor mij als kleine prins, dat ik de grote prins van de Dreumelrijk, en dat hij me die dingen heeft, die onderscheiding gegeven heeft, en we hopen dat je nog mooie dagen hebt. Ja, absoluut. Ja. Prins Paul. Ik vroeg al heel netjes of misschien ook de vrouwelijke adjudant iets wilde vertellen, maar ze zei datgene wat prins Frans heeft verteld, dat is al meer dan genoeg. En dat vind ik ook, want datgene is natuurlijk een ontzettend mooie onderscheiding. En ik weet ook dat prins Paul II ook heel trots is op zijn onderscheiding. De onderscheiding van het Berkeleyheem, de Toeter, hè. Dat is een prachtonderscheiding en die zal hij zeker deze dagen bezig dragen. Dreumels en Dreumelinekes, we hebben een leuke samenspraak gehad met de prins onder elkaar. Ik ga u verzoeken nou aan 2 voor 8 om even nog een lekker muziekje in te zetten, zodat we nog even op en neer kunnen deilen met z'n allen. En zo dadelijk is dan het laatste wat nog verteld wordt, maar dat houden we nog even geheim. Dat zullen we zullen eerst de muziek aankondigen. 2 voor 8.
Dankjewel, twee braaf. Schitterend gepresenteerd door jullie. We gaan, Dreumels en Drumelinnekes, we gaan over tot het moment van Tiede Stiet. En Tiede Stiet is in een tijd gekomen en een tijd begon. We zijn hier keer gekomen. En het gewoon, dat doen we een beetje met een pijn in het hart. Maar wij nog best nog even langer willen blijven tussen ons Dreumels en Drumelinnen. Helaas, dat kan niet, want we hebben weer andere verplichtingen op dit moment. En ik kan alleen zeggen, ik zal enkele mensen moeten bedanken en ik zal er zeker enkele vergeten ook nog eens. Maar Hopkapel, vanuit de Hop Joekskapel, twee braaf, dankjewel. De artiesten, ja we mogen zeggen os-artiesten, het waren dreumelartiesten vanavond, slagerzangers en ummedum, dankjewel voor vanavond. En zeker ook bedankt de mensen die hier, de Buncommissie, de mensen die hier van de organisatiecommissie allemaal van de Dreumel, die het allemaal keurig in elkaar hebben gezet. Ik vind het geweldig wat jullie allemaal doen hier voor zo'n nood te slagen. Jullie, Dreumels en Drumelinnekes, wil ik natuurlijk zeker bedanken, want jullie hebben gezorgd ervoor dat we een hele mooie oom met elkaar hebben gehad. En de oom zal zeker nog niet gedaan zien, want ik denk als we zo dadelijk vertrokken zien, dat je daar nog eens even een paar uurtjes heerlijk onder elkaar verblijft. En misschien dat nog zelfs zoals vorig jaar een pilsje gepakt wordt bij de beurs, wat ik gehuurd heb. Klopt. Ik ben zo allemaal, Drums en Drumelinnen, meneer en ik denk dat ik ook namens Prins Paul II mag spreken. Een hele mooie carnaval toe. Morgen is de grote optocht. Dan is de grote optocht. Dit is eigenlijk het grote begin van de feestelijke activiteiten die de carnavalsvereniging Dreumel hier presenteren. En die feestelijke activiteiten die worden rechtstreeks verslagen op de televisie door Rosa. Dus u kunt het allemaal volgen. En ik weet dat er zeker nog enkele mensen nog een keer hier van ons bij willen zien. Daarom, op die mensen die aan de televisie zitten, heel veel plezier. En ook jullie allemaal, vastenavond samen, nogmaals, Tiede Stiet, we moeten gaan. Heel veel plezier en vastenavond samen. Buurtmars voor het terugbrengen van de prins en de prinses en de adjudanten.
want over is dat krijgt de Ieder jaar om deze tijd willen wij de zorg er kwijt. Drinken van dat lekkernaad, maken het soms erg laat. Maken lol en maken kreeg, drinken hem maar halve pleeg. Zeg